2010 gebeurde er iets historisch in Vlaanderen. N-VA werd is nog altijd de grootste partij. En tot ons grootste vreugde was dat ook in Terzuid dan zo. Daarom, een jaar en een half geleden, was dat het startschijn om hier ook een afdeling op te richten. Samen met Pieter en Steven. Pieter en Steven komen naar voren. Pieter en Steven. Geleidelijk aan kwamen de N-VA'ers bij elkaar. Samen met Pieter en Steven zijn we daarmee begonnen. Je ziet dat achteraan ons eerste huis-aan-huis-blad ligt daar. En zo geleidelijk aan zijn we nu met een bestuur van 7 man, vrouw. Pieter, Steven, Magda is erbij gekomen, Christophe, Joris. Ze mogen allemaal naar voren komen. En Luc ook. Komen allemaal naar voren. Beste vrienden, dit is het bestuur, het voltallige bestuur van N-VA Terzuid. Maar natuurlijk ging dat niet gaan zonder de N-VA Nationaal Luid. Ik moet een paar mensen bedanken. Jirka Weekman, voorzitter van de AB Aalst-Oudenaarde, ook zij bedankt. Spijtig genoeg kan ze niet aanwezig zijn, Sabine Vermeulen, die zijn reizenkanten klaarstoet. Ze is ook geëist als maakboerin, dus zij is ook bedankt, maar ze kan in spijtig genoeg niet zijn. En dan nog, elke afdeling heeft zijn Peter, en bij ons is dat een Vlaams parlementlid, en bij ons is dat Matthias Diekendalen. Matthias, ik geef het woord aan u. Dank u wel. Goedemorgen allemaal, mijn excuses dat we iets te laat waren, maar het is vandaag moedersdag. Het is dus niet alleen in de politiek dat je plichten hebt, maar ook thuis. Ik heb er ook maar de moeder meegebracht om haar toch iets te geven. Vandaag mag ze hier naar een aperitiefgesprek komen.